Goedendag, mijn naam is Frans Bon van het Dutch Barbecue Team. Vandaag ga ik maken een typisch Hollands gerecht met Hollandse producten. Daarvoor gebruik ik onder andere een kalfshaas van smaakvolvlees.nl. Dat is namelijk vlees wat wij altijd gebruiken bij het team voor onze wedstrijden. Tevens maken we een tartaar van de kalfshaas. Met daarbovenop ook een tartaar van Zeeuwse oesters. Tartaar ga ik zo eerst snijden. Normaal gesproken, vaak gebruik je eigenlijk een runder tartaar. Dus dan neem je rundvlees. Maar kalfsvlees is natuurlijk ook heel mooi geschikt om een tartaar van te maken. Hij is natuurlijk vrij licht. En dat combineert heel goed met de zilte smaak van de oesters. Nou kun je zoiets in een keukenmachine doen, maar ik prefereer toch gewoon om een scherp mes te nemen. En dan hele mooie fijne blokjes te snijden, zodat je nog een beetje bite in je tartaar hebt. En dat je niet een heel salvig soort filet américain of zo zit te eten. Dus waarom gebruik ik kalfshaas? Want dat is natuurlijk wel het meest prijzige stukje. Nou, op zich is het natuurlijk ook het heel zacht product. Dus het... Het eet wel heel erg lekker weg. Ik ga hem dadelijk op smaak brengen met een shallotje. Een klein beetje augurk. Een beetje zout, peper, een eidooier. Een tikje bieslook. En een kappertje. Dus eigenlijk maak ik een vrij traditionele tartaar. Ja, je ziet, je moet wel een goed scherp mes hebben. Dat je er lekker doorheen jaagt. Ik doe hier handschoentjes bij aan. Omdat ik toch vind, omdat je met zo'n rauw product... iets veiliger moet werken, iets hygiënischer moet werken. Kalfsvlees doe ik even in een kommetje, zodat ik de overige ingrediënten ook dadelijk goed kan mengen. Eerst een julienne snijden en daarna de augurk heel mooi fijn. Hetzelfde doen we met het shallotje. Gebruik niet te veel ui of shallot, want dat gaat een tikje overheersen in dat lichte kalfsvlees. Eromheen maak ik dadelijk nog een klein sausje van wat mayonaise met room en een scheutje sojasaus en een klein beetje oestervocht. Dus het vocht van de oesters, dat vangen we op en dat doen we dan door de saus heen. Eidooier gebruiken we mooie Hollandse kakelverse Hierdense eieren voor. Je kunt een tartaar natuurlijk aanmaken met een eitje. Je kunt hem ook eventueel later serveren met een gepocheerd eitje of een licht gebakken eitje of gekookt eitje. Maar vandaag maken we hem zo traditioneel met de eidooier doorheen. Klein beetje zout, peper. Gaan we nog een kappertje erdoorheen doen. Klein fijn kappertje. Niet te veel. En we snijden nog een tikje bieslook erin. En je roert de tartaar even goed door elkaar. Zodat alle producten opnemen. Stel dat je nou denkt hij is een beetje te droog, hij is niet smeuig genoeg, kun je altijd nog een klein scheutje olijfolie toevoegen. Maar deze is op zich wel smeuig genoeg, dus dan laat ik dat zo. Bovendien komt er dadelijk komen die fijn gehakte oesters er nog op en daar komt ook nog een beetje vocht uit. En dan wordt het in totaal wel een mooi smeuig geheel. Dan pak ik even het bord erbij. Waar ik het tartaar op ga serveren. En dan
begin ik alvast. Met het kalfsvlees in de ring te drukken. En dan hou ik nog een klein ringetje vrij, een gedeelte van de bovenring. Voor de oesters. Zodat je dadelijk een strak geheel krijgt. Dan heb ik de oesters heb ik al opengemaakt. Die mooie Zeeuwse kreuzes. Dat moet natuurlijk niet een drijfnat verhaal worden. Dus die laat ik heel eventjes op een schone doek. Laat ik die even een klein beetje uitlekken. Als je het op papier doet, dat kan ook. Maar het nadeel daarvan is dat het papier in je oester gaat trekken. En dan wil het nog wel eens zijn dat je wat papier mee pakt. Normaliter is ongeveer 4 van die kleine oesters is voldoende voor zo'n tartaar. En 2 grotere kan ook wel genoeg zijn. Nou, ik maak vandaag ietsje meer. En dan een klein beetje van dat oestervocht. Dat voeg ik toe aan mijn saus, aan mijn basis. Van mijn begeleidende saus op basis van die mayonaise. Met wat room. En dan doe ik alvast wat oestervocht op. Dan krijgt dat ook mooi die zilte smaak mee. Nou, dan haal ik de oesters van de doek. Dan zijn ze niet zo heel nat meer. En dan ga ik dit ook in een tartaar snijden. Natuurlijk wel een mooi scherp mes nodig. De oesters die wij gebruiken komen van Oesters Online. Heel ideaal, want je hebt bij die firma de meest verse oesters die je maar kan wensen. Want je geeft je bestelling door en ze worden bij wijze van spreken uit het water gehaald en verstuurd. Echt heel goed en heel vers. Je ziet, ik ga gewoon even grof door die oester heen. Het hoeft niet zo super fijn te worden, want anders heb je helemaal geen bite meer. Nou, dan ga je eigenlijk verder met de tataar opbouwen. In de ring. En dan maak je hem hier ook weer een tikkeltje strak. Je drukt hem even aan. En dan ga je voorzichtig, haal je de ring eraf en dan zie je die 2 lagen. Nou, het sausje wat erbij komt. Ik heb dus wat mayonaise gebruikt. Ik heb dat oestervocht. Daar doe ik nog een klein beetje room bij. En een klein scheutje sojasaus. Dan krijg ik een lichte Japanse touch aan mijn gerecht. Breng hem nog een klein beetje op smaak met een klein drupje Tabasco en Worcestersaus. Redelijk dunne dressing en die gaat lichtjes om het gerecht. Kleine touch van groen garnituur. Nogmaals, je kan natuurlijk als je zegt ik wil wat wordt gedaan, een gepocheerd eitje of een gebakken eitje toevoegen. John Halverman had vroeger bijvoorbeeld dat hij een spiegeleitje bakte, heel lichtjes. En dat hij die nog bovenop deed. Ik houd hem zo. Heel natuurlijk.
Ik heb dus de tartaar van de Hollandse kalfshaas met Zeeuwse oesters en een dressing van mayonaise, oestervocht, slagroom en wat sojasaus. Frans, bon appétit.